Welkom bij Submission Sunday. Aankomend weekend UFC Fight Night in Kopenhagen. Dat is toch ook wel eens een keertje lekker, hè, Vincent? Of niet? Hoef ik werk het ook niet meer te zetten. Nee, dus kunnen we gewoon allemaal, voor al de mensen hier in Europa, kunnen we dat live zien. Geweldige tijd natuurlijk, met een hele leuke hoofdpartij. En de hoofdpartij is tussen Jack the Joker Hermansson en Jared Cannonier. Interessant. Wat voor vechter is die Hermansson eigenlijk? Nou, dat is een beetje moeilijk te zeggen, want Jack the Joker heeft zowel submissions als KO's op zijn lijst staan. Het leuke is dat hij bijna nooit tot een decision komt. Oh, zo interessant. Ja, kijk, de laatste wedstrijd heeft hij wel op de decision gewonnen van Jacare, wat een van de beste grondvechters is, ja, die is heel ter goed. Wereld. Ja, dat is niet normaal. Ja. Dus hij kan wel wat op de grond, dat sowieso. Dus ik vermoed dat deze wedstrijd, dat hij niet de volle 5 rondes gaat worden. Nou, ook gewoon een mooie submission. Ja, nou ja, hij heeft leuke submissies sowieso in zijn arsenaal. Want in zijn wedstrijd tegen David Branch liet hij een hele mooie submission zien. En dat was een arm-in guillotine. En die kunnen we nu wel eventjes laten zien. It means in and out, like that, jumping up and down, moving. Nice! Oh, nice foot sweep by Hermansson. That was beautiful. Wow, what a foot sweep. Nice, and this is one of his chokes. He keeps the arm in and goes to the guillotine. Oh, and that looks in. Oh, it's tight, too. That's tight. He needs to pass. Oh, he's taps! Jack Hermansson with another first round finish. Whoa. Branch hier aanvallen met linkerhoek. Hermansson gelijk hier zo meteen gaan voor de double leg takedown. Nou, de volgende aanval van Branch wordt geblokt hier door Branch ook. Maar Hermansson blijft gelijk dicht op hem staan en probeert hem hier te vegen met zijn linkerbeen. Branch kan er nog net overheen springen, maar de tweede keer wordt hij toch echt goed geblokt. En laat hem als het ware flink struikelen over zijn voorste been. Een trip heet dat. Vanuit hier, Branch denkt van, nou, hier wil ik niet wezen. Zijn rechterarm gelijk binnendoor. Probeert op zijn elleboog knieën te komen om vanuit daar weer op te gaan staan. Want daar voelde hij zich toch wel de sterkere vechter. Hermansson die past zich gelijk aan. Die kan hem hier niet meer eigenlijk goed controleren. En gaat dan gelijkertijd met zijn linkerarm om het hoofd heen van David Branch. En pakt een arm in de guillotine. Dat wil zeggen, hij maakt een guillotine choke, maar wel met één arm daarbij. Dus je ziet dat zijn linkerarm, de linkerarm van Branch, zit er nog tussenin. De linkerknie van Hermansson is goed aangesloten. En die zorgt dus eigenlijk dat Branch zijn evenwicht niet meer kan houden. Hij probeert zich nog vast te houden hier aan het hek, wat niet toegestaan is. Uiteindelijk moet hij toch loslaten, want het hele gewicht van Hermansson hangt aan zijn nek. En belangrijk is met een arm in guillotine dat je goed op je linkerheup draait. Dus je ziet ook dat Hermansson volledig op zijn linkerheup ligt. Die arm zit er nog wel tussenin. Alleen hij trekt zijn arm zo hard omhoog dat hij de luchtpijp van Branch volledig dichtknijpt. En daardoor kan Branch eigenlijk niks anders doen dan afkloppen. Hier zien we ook vanuit staande de takedown van Hermansson tegen David Branch. En eigenlijk ging het zo. Die Hermansson ging voor dubbele takedown, wordt geblokt. Ze komen uiteindelijk in een onderoverpositie. En wat David Branch deed, hij bleef druk geven. En Hermansson kwam eigenlijk een beetje tegen hem aan staan. Nou, omdat die David Branch druk bleef geven, gebruikte eigenlijk Hermansson de kracht van David Branch tegen hemzelf. Wat hij deed, hij stapte met rechts naar buiten en dan met links blokkeerde zijn scheenbeen om op die manier eroverheen te gooien. Nou, de eerste keer had David Branch nog door, dus sprong hij eroverheen. Hup. De tweede keer, gelijk erachteraan, blokkeerde hij hem wel en werd hij gegooid. Ik ga hem natuurlijk niet keihard gooien, want anders val je bijna te pletter hier op de mat. Dus vandaar dat ik je even rustig neerleg. Nou goed, vanuit hier, Hermansson aan de zijkant, side position, wilde hij controleren. Alleen David Branch heel goed met zijn rechterarm binnendoor gegaan, wilde op zijn elleboog knieën weer komen. Omdat hij zich staande wel lekker voelde. Hij wilde weer zo snel mogelijk gaan staan. Nou, wat Hermansson toen deed, linkerarm hier overheen. En die pakte hem hier weer op met zijn rechterarm. De linkerarm van Branch zat er nog wel tussen, maar dat maakte geen verschil. Belangrijk detail hier ook is dat hij gelijk met zijn linkerknie aanschoof tegen de heup
van Branch. Op die manier kon Branch ook niet meer ontsnappen. Je zag ook, hij probeerde nog op te staan. David Branch ook een supersterke vechter. Alleen ja, Hermansen ging met zijn hele gewicht eraan hangen. Schoot zijn linkerknie aan. Hup, en die ging er gelijk met zijn volle gewicht aanhangen. Rechterbeen eroverheen, zodat hij geen koprol kon maken. En vanuit hier strekte hij zijn lichaam uit. En ja, maakte hij dus een arm-in guillotine. Wat had die Branch eigenlijk anders kunnen doen? Nou, het begon eigenlijk al staande. Je zag ook dat, dat Branch die verdedigde die takedown van Hermansen eigenlijk supergoed. Alleen daarna was hij te committed. Hij wilde te graag dat worstelspelletje met hem aangaan. Dus hij gaf gelijk weer de druk. Eigenlijk had hij afstand moeten nemen. Wat hij nu deed, hij ging er tegenaan staan, drukte Hermansen naar achter. Maar Hermansen maakte gebruik van de kracht van Branch zelf. En daardoor ja, werd hij eigenlijk eroverheen gegooid, want hij gebruikte zelf eigenlijk geen kracht. Hij liep er gewoon struikelen over zijn eigen voet als het ware. Nou, ten tweede, toen Branch op zijn buik draaide om weer op te gaan staan, had hij niet gewoon normaal moeten draaien, niet zijn lichaam moeten roteren, maar hij moet roteren en tegelijkertijd naar achter had hij moeten kruipen. Waarom? Op het moment dat hij naar achter kruipt, geef je Hermansen geen ruimte om die guillotine aan te zetten en op die manier volledig naar de guard te springen. En op die manier de partij te beëindigen. Deze arm, zijn linkerarm, had hij eruit moeten trekken en hij naar achter moeten bewegen. Zodat hij vanuit daar wat makkelijker had kunnen opstaan. Kunnen we even laten zien. Dus dit deed hij goed. Die arm ging binnendoor. Hij draaide toen op zijn buik. Maar hij had nu, op het moment dat hij draaide, dus dit been gaat onder dit been door. Kijk, hier draaide hij wel, had hij naar achter moeten kruipen. Kijk, hier had ik die guillotine niet meer kunnen pakken. Deze arm had er dan al vol gezeten en had hij al kunnen ontsnappen. Maar wat hij eigenlijk deed, hij draaide te makkelijk, hij roteerde alleen zijn lichaam en vanaf die positie kon hem deze knieën. Gooi gelijk die knieën ervoor langs, ja. Ja. En daardoor zat die guillotine. Wie denk jij dat gaat winnen deze keer? Wordt een hele dikke pot, dat weet ik wel. Het zijn twee opkomende vechters die allebei wel van best wel legendes in de UFC hebben gewonnen. Ja. Ik denk dat de Joker Hermansen gaat winnen. Waarom? Weet ik niet, dat is een gevoel. En ik denk op een submission in de derde ronde. Wauw. Ja, dat zou zomaar kunnen. Er komen natuurlijk heel veel mensen vanuit Scandinavië kijken voor hem ook. Beide voor de eerste keer 5 rondes. Dat is heel moeilijk om te zeggen. Ik schat ook in dat die Hermansen iets betere conditie heeft dan Cannonier. Die is natuurlijk super explosief. Maar ja, kan je dat 5 rondes lang volhouden? Ik weet niet of Hermansen op een submission kan laten kloppen, maar je weet maar, ja, je weet maar nooit. Hij heeft ook veel KO's, hè, natuurlijk, hè, in zijn record staan. Volgens mij 11 keer op KO gewonnen. Dus nou, ik zie wel een TKO'tje in de vierde ronde voor Hermansen eruit komen. Oh, okay. Nou, we gaan het zien, jongens. Hoef je wekker niet te zetten. Ik kan het live zien. UFC Kopenhagen. Aankomende zaterdag. En vergeet natuurlijk niet te kijken naar Submission Sunday de dag erop. Oes. Oes. Oh, it's tight. He needs to pass. Oh, so. Oh, it's tight.